Beste allemaal, geachte aanwezigen, hartelijk welkom op deze discussieavond over de afvaloven. Wij hebben deze avond georganiseerd omdat wij vinden dat de bevolking u te weinig wordt gehoord en wordt meegenomen in de beeldvorming, wat er allemaal gebeurt. En ook juist in wat u er eigenlijk allemaal van vindt. Het is belachelijk dat we hier moeten zitten. We hebben 5 jaar moeten wachten om onze gezondheid te verkopen. Ja, ik heb zoiets. Kan er niet een referendum worden uitgevaardigd zodat we kunnen kiezen? Sluiten. Of open houden, maar dan veel beter. Wie wil dat ding kwijt? Hand opsteken. Op 1 en 2 oktober is er een steuring in de afvaloven in Haas. Er komt meestens overal keer de maximaal tastierende hoeveelheid dioxines voor een heel jaar vrij. Gevaarlijke stoffen die bij het normaal bedrijf net ontstaan of uitfilteren worden. Het lijkt het gedroomde concept. Een energiecentrale die groene stroom levert uit het verbranden van afval. Maar het verhaal had ik een andere kant. In elk geval drukt het dus alle jaar maar de noos op een feiten. We moeten van ons afval aan, maar hoe? En tjin hokker prijs. Kennelijk hebben toch de argumenten van een lage verwerkingsprijs van het afval hier in Friesland heeft een doorslaggevende rol gespeeld en is belangrijker geweest dan wat er uit de schoorsteen komt. Al vanuit de planfase weer de verzet in Haas. Een dikke 13.000 handtekenings waren zet sinds de komst van de REC. Politieke partij De Frisse Wind kan maar traaien zitten in de gemeenterie. Maar de reststoffen energiecentrale, de REC, kwam er toch. Het wantrouwen in de REC kreeg een nieuwe impuls doet toxicoloog Abel Arkebout in 2013 aantoonde dat de aaien van hobbyboeren uit de omkringen van Haas besmet werden met dioxine. Het betreffen stoffen die al met zeer lage concentraties een risico in zich dragen. Vandaar dat we ook internationaal hebben afgesproken, Stockholm-conventie 2004, om dioxine te elimineren uit ons industriële maatschappelijk gebeuren. Maar komen deze dioxines nou ook uit de piep van de REC? Abel Arkebout is nog altijd dwaande dit aan te tonen. Hij zit tijden met ingenieur Johan Vollebroek in de begeleidingsgroep. Deze groep, insteld door de gemeente Haas, bestaat uit deskundigen en bewoners. De opdracht? Het opstarten van een groot luchtkwaliteitsonderzoek. Als je iets met dioxines wilt, want dioxines was eigenlijk de aanleiding van dit onderzoek, dioxines in kipeieren, dan kun je er niet aan ontkomen dat je toch ook in de pijp gaat meten. Nou, de hele begeleidersgroep was het daarmee eens en er is een advies uitgebracht om dan toch een continue bemonstering op die pijp te zetten, zodat je tenminste weet waar je aan toe bent. De provincie stemde in met de financiering van de continue meting en de REC stiert daar. In augustus 2015 wie het Savier. En de eerste 2 maanden ging dat heel goed. Er was geen storing, want de REC was net gereviseerd. Er was een hele grote revisie geweest van het overgedeelte. In mei en juni is dat geweest. Dus dat ging heel goed. De resultaten zagen er eerst heel erg goed uit. En toen kwam dus ook de meting van de derde periode. En dat was helemaal mis. Er kwamen hele hoge concentraties uit. Wij wisten op dat moment nog helemaal niet, dat was in december, wij wisten nog helemaal niet dat er een grote storing had plaatsgevonden op 1 oktober. Dat hoorden we toen in december, dat er een hele grote storing was geweest. Toen de continue bemonstering, de resultaten op tafel lagen, had ik voor het eerst duidelijk de resultaten van de dioxine. Daarvoor had ik steeds resultaten gekregen dat het 0,0 was. En nu was het duidelijk dat de afvaloven duidelijk dioxine uitstoten. Dat was voor mij al een heel duidelijk punt. En toen de grote dioxine-eruptie in oktober kwam, dacht ik, oh, ja, dat was wel even schrikken. Ja, ja. Goedenavond iedereen in deze
grote zaal van Trebol voor de informatieve raadsvergadering rond de reststoffen-energiecentrale, de REC. Een week later binnen we weer in Trebol. De rietsleden van Haas bevregen nou de verantwoordelijken en de verschate deskundigen. Want er moet nou wel wat barren, maar er binnen nog zoveel vragen. Wanneer was het Omrin zelf bekend dat er iets misgegaan is met de installatie op 1 en 2 oktober? Dat op 1 oktober toen de storing zich voordeed, was ons natuurlijk bekend, en die hebben we ook gemeld, dat we storing gehad hebben. Dat er de dioxine in deze hoogte zeg maar, vrijgekomen is, dat heeft ons ook verrast. En dat komt omdat in Nederland continue dioxinebemonstering nog niet plaatsvindt. En dat betekent dat er ook bij geen enkele verbrandingsoven kennis is van hoeveel dioxine er vrijkomen bij zo'n storing. In 2014 wie de roep om continue bemonstering van dioxines was al duidelijk te jaren. We zochten de directeur van de Omrin op in Oudhaske. Hier wordt het Fries huishoudelijk afval skieden voordat het naar de oven in Haas gaat. Wij zien niet dat het plaatsen zeg maar, van zo'n continu monsterapparaat dat de oplossing is om vertrouwen met de burgers te winnen. Want toch is iedereen die ik daarover spreek, die zei dat moet er gebeuren, al de goede cijfers uitkomen, zwaar, dan is het zo. Dat is wat ik zeg. Ja, nou weet je, het is, ik denk dat op het moment dat je het over de afvaloven hebt, en laat ik maar zeggen zoals ik het echt ook denk, ik denk niet dat wij met hun ooit dat vertrouwen gaan winnen. Al zouden we dit, dan komt er wel weer iets anders waar ze, van wat ze niet geloven of wat ze niet vertrouwen. Wat wij doen, dat wordt gezien als ophitserij of emotie. Nou, dat zijn allemaal van die zwakke argumenten waarvan ik denk, ja, dat is een soort onderhandeling waar je ons dus probeert mee monddood te maken of in een hoek te zetten, dat het er allemaal niet om gaat wat wij zeggen. Als je onze website ziet van 2011, 2009, 2008, dan staan er allemaal dingen op waar we het nu over hebben, namelijk dioxineuitstoot. Wij roepen al vanaf 2010, vanaf 2009 moet continue dioxinemeting komen. We vertrouwen dat ding niet. Dat doen we nu. Dat roepen we al sinds die tijd. En nu doen we dat. Nu komen de feiten boven tafel. Verrek, er komt dioxine uit. Verrek, er is een dioxineoverschrijding. Nou, dat zijn feiten waar we nu mee te dealen hebben. Maar dat hebben we dus toen al gezegd. Ook de provinciale steden krijgen een invoerroute. Want de provincie is het bevoegd gezag. De FUMO is de Milieudienst, de handhavener van een vergunning. Ook hier wordt om opheldering vragen. Nu zijn we 6 maanden bezig. Wat leren wij daarvan? Dat tijdens continu bedrijf of normaal bedrijf de dioxineuitstootwaarden bijzonder laag zijn. Met andere woorden, de zorg van de mensen in Harlingen die was dat ook tijdens continu bedrijf heel veel dioxine uitgestoten werden. Die wordt door die metingen niet bewaarheid. Dus dat is het goede nieuws. Het slechte nieuws is dat nu ook voor het eerst in Nederland zichtbaar wordt wat daaraan aan dioxines vrijkomt zeg maar, tijdens een storing. Het was mij al heel erg snel duidelijk dat we hier een structureel probleem hebben. Dat we dus niet alleen een storingje hebben op 1 oktober en dat daarmee dan de kous af is. Het probleem is veel groter. Vollebroek schreef een rapport naar aanleiding van de storingsgegevens van oktober. Hij komt met conclusies en aanbevelings omtrent de oven, de communicatie en de handhaving. Ja, de belangrijkste conclusie is in feite dat er een bypass in de inrichting zit. Een bypass waarvan de directie van de Omrin altijd naar me bevestigd heeft van nee, Johan, die bypass die zit er niet in, die komt er niet in. Maar er bleek dus toch een hele grote bypass bleek erin te zitten. En die bypass die wordt niet alleen gebruikt bij storingen, want normaal gesproken hoort die alleen bij storingen te worden gebruikt. Maar die bleek dus ook tijdens het opstarten altijd te worden gebruikt. Een bypass is een omleiding. Daarmee kun je dus om het doekfilter heen, zodat je dus de afgassen met heel veel stof erin, met dioxines en zware metalen, kun je om het doekfilter heen gaan. Die gaan de schoorsteen in en die komen dan naar buiten. Dus wat dat betreft vergelijk ik de REC wel eens met een Volkswagen met Schumel-software. Ik bedoel, die bypass zit standaard in de software ingebouwd bij de REC. En dat zou eigenlijk niet mogen. Gebleken is dat de REC gebruik maakt van bypass. Ook wel spoelprogramma genoemd. Mijn vraag is of dat spoelprogramma
past in de vergunning? In de aanvraag van de vergunning, daar is een gedeelte wat gaat over storingen. En daarin is aangegeven dat bij het opstarten van de installatie het doekenfilter niet in bedrijf is. Dat heeft als reden dat het doekenfilter eerst opgewarmd moet worden. De vraag is dus natuurlijk of dat zich verhoudt bij de vergunning. Met andere woorden, mag dat? Het is niet expliciet genoemd, maar in de voorschriften wordt wel aangegeven dat er procedures moeten zijn voor het opstarten van de installatie. En daarop is een NEN van toepassing. Dat ziet op externe veiligheid aspecten. En dat is die procedures worden gevolgd. Jon en Riekje Sielstra sjoggen alle dagen eerst even hokker kant de winst jet. Waait de plomp van de afvaloven ik haar kant op. Ze maatje haar al jaren zwargen om de effecten van de reekgassen van de rek. Die lichamelijke klachten, en ze nou en dan een spinnenholle, ze nou en dan eens last van de keel. Wij kunnen dat zelf ook net koppelen aan die oven en aan die wat we binnen krijgen. Dat ken je net, maar die ongerustheid van, dat zit wel goed tussen hier en hier en dat hakt er enorm in. Nou, de boerenkool. Een rode boerenkool, meestal dan is het groen, maar deze komt uit Polen. Een broer van ons die woont in Polen en ik geef elke keer heen. En daar heb ik plantjes mee aan. Rode boerenkool en het is ook nog hartstikke lekker. En we hadden er ook van eten in oktober nog, denk ik. In december, ja. Ja. Maar we doen het nou niet meer, vanwege alle gedoog om... Sinds de storing, dan doe je dat niet meer. Nee. Om zoutzuur en weet ik het daar. De dioxine valt wel een beetje tat, denk ik. Dat speelt er wel weer aan, maar dat zoutzuur, dat weet ik al net. Dus we eten er helaas niet meer van. Nou, het is al langer zo dat bepaalde deskundigen ons aanreed om net van de tuin eten. Om net buiten te zitten dat de reek deze kant uit is en weet ik het daar. Maar ja, daar houden we ons net aan, want... Dan kun je het leven, no? We moeten je reek leven. Ja. Ze maakt je ook al jaren foto's en filmpjes van de reekplom. Betieren gaat de reek net omheeg, maar daalt en komt begelijks in de windmoeden en dan naar de groen. Overlovens hebben een kwestie van zo'n 20 meter heeg. In Haas stiet het bestemmingsplan het net daar vanwege de lezing om wraad erfgoed te wadden. Deskundigen berekken een doel dat 44 meter ek wel genoeg wie. De reekgassen, maar daarin ook zoutzuur en waterstoffluoride, zullen 4 omheen gestuurd worden. Een zogenaamde virtuele kwestie. Dus het was van het begin af aan duidelijk dat die schoorsteen veel te laag is, dat die risico's zou kunnen opleveren voor mensen in de omgeving. Dat ze daar ook longschade door kunnen oplopen als je een combinatie hebt van een storing bij de rek in combinatie met pluimdaling, een inversie zoals we het noemen. Dan kun je daar ook grote problemen mee krijgen. Rondom de rek op het haventerrein staan een tal bedrijven. Het wienmoederbedrijf van Lammertsoet had ook betieren last van de reek. Het is zo dat bij bepaalde waarsomstandigheden, meestal in de winter, dan zou je gewoon de reekpluim aankomen. Die zou je gewoon tussen de molens en de gebouwen dwarrelen. Nou, en dan soms doe je het wel, soms doe je het net. En dat het ook irritatie houdt aan de luchtwegen. Dat je dan toch jongens kuchelen of dat je hoestsnoepjes nemen. Nou, dat is iets wat je gewoon net willen. Zo. Het probleem bij de rek is dat die zoutzuurconcentraties zo hoog zijn. Bijvoorbeeld ook een oven die in Delfzijl in dezelfde tijd is gebouwd, die zit constant op kleiner dan 1 milligram per kuub als daggemiddelde en op jaargemiddelde. Terwijl de rek als daggemiddelde vaak rond de 8 tot 10 milligram per kuub schommelt. Dus dat is 10 keer zo hoog. Dus dat is een specifiek probleem. En dat heeft te maken met die beperkte rookgasreiniging die er bij rek op zit. Maar
het blijft wel binnen de norm net, maar dan moet je wel zorgen dat die schoorsteen hoog genoeg is. Want dan haal je het niet terug in de rookgasreiniging, maar dan moet je het terug verminderen doordat je het heel hoog loost en dan komt de pluim aan de grond en dan is het verdund en dan kan het geen kwaad meer. Dus dan moet je zorgen dat je schoorsteen verhoogt. Maar dit is juist een hele ongunstige combinatie met hoge zoutzuurconcentratie die net binnen de normen blijven, maar met een veel te lage schoorsteen. En dan heb je een probleem. Dat jij nog nooit meer in hoor, dat vind ik extra apart. Dat was in 2014, dat wist ook nog wel. Toen waren we naar een vergadering van SP West. En toen kwamen we thuis en toen weer net te wijzen. En toen ben je voortlijst van prikken daar en een lijst van de keel. En zo alle routen tegen weer en zo. Ja. En toen hebben we, door de mannen hebben we contact opname met de oven. Ja. Het kwam net bij hun wel. Sprake van. Ja. En even later. Toen zijn ze, het weer toch wel binnen wij gaan. Ja, dat weet we nou hoor. Maar er weer niks, geen schadelijke stoffen uit kant uitkomen. En toen hebben we toen die reikplom en toen zijn ze de gevaarlijke gedeelten in die reikplom, dat zeggen je net en we gaan recht omheen. Dat konden wij net zien. En het net schadelijke gedeelte van de reikplom, dat sloeg wel. Dat weet waterstof. Nou, letters zei dat er nooit zijn hier. Dat wel zijn. Ja. Het lijkt mij zeer moeilijk voor te stellen dat de prik in de ogen die mensen ervaren, dat dat afkomstig is van de rookgas uit de rek. Ja, hij kan dat probleem wel ontkennen. Hij heeft ook wel eens gezegd dat je gewoon dat de afgassen zo schoon zijn dat je er met een neus in kunt gaan hangen in de schoorsteen. Nou, als je dat doet en je houdt dat een kwartiertje of een half uur vol, dan heb je wel onherstelbare longschade. Zelfs als er geen storing is. Ja, nou, maar goed, ik denk dat we terug moeten naar wat bij de Raad van State via alle modellen neergezet. En ik heb nog geen nieuwe informatie gehoord die inderdaad ook aantoont dat de aannames die toen gedaan zijn onjuist zijn. Alleen wat je nu ziet, en dat stelt de GGD ook voor, laat het maar weten, dan weten we het zeker. En dat vind ik een goede zaak. Op 1 oktober, vroeg in de middag, nadat ik mijn dochter en kleinzoon had uitgezwaaid, wilden wij even een ommetje maken langs de haven. Wij stapten de deur uit en gingen richting haven en snoven op de Zuiderhaven waar wij wonen de frisse lucht op. Ter hoogte van de havenstraten en het Chinese restaurant op de Zuiderhaven kwam ons een vieze, stinkende, ziekenmakende geur tegemoet. En het leek wel of wij gevangen zaten in een enorme, adembenemende, zuur ruikende gifwolk. Ik raakte in paniek. Ik heb toen snel mijn sjaal gepakt en voor mijn neus en mijn mond gehouden. Ik was verbaasd. De tranen liepen mij over de wangen. Mijn ogen prikten. Het rondje haven was snel gelopen, dames en heren. Burgemeester Sluiter wend het nog maar kwart in Haas, zo'n oktober 2015. We zijn hier op 14 oktober, dat was de dag van de verhuizing. Toen was die storing dus al geweest, maar dat wisten we op dat moment niet. Nu weet ik het wel. Ik heb wel eens even op het plattegrondje gekeken hoe ver wij hier nou van de rek zitten. Voor de dorpen geldt het anders natuurlijk, maar als je in de stad woont kun je niet dichter bij de rek zitten dan waar wij hier nu wonen. En niettemin houdt het mijzelf, voor mijzelf, niet bezig. Ik geloof zelf dat het met die schadelijkheid enorm meevalt. Dat neemt niet weg dat ik er wel alle oog voor heb dat er enorme onrust en ongerustheid bij heel veel mensen is. En weten doe ik het ook niet. Hij is verkocht als een state-of-the-art afvalverwerker. Echt een ding wat ook helemaal op zijn plaats was, wat op het eerste gezicht raar lijkt natuurlijk, tegenover het werelderfgoed Waddenzee, waar het gewoon aanstaat aan die Waddenzee. Nou, nee, maar dat paste prima, want het had een enorm milieueffect, gunstig milieueffect had het de werking van dat ding tot gevolg. Dus hij is ook verkocht als echt super deluxe, zeer geavanceerde techniek. Dit was echt een buitengewoon schoon apparaat. Ja, dat konden ook de geleerden in die tijd konden dat prima over het voetlicht krijgen. En er is een hoop flauwekul verkocht, blijkt ook. Dan een virtuele pijp en zo. Maar dat weten we dan ook pas later dat het echt onzin was. Hoe zit het nou in de rest van het land? Nederland telt 13 afvalovens. Dit is de grote centrale van het afvalenergiebedrijf in Amsterdam.
Heegleraar Milieukunde Lucas Reinders had hem jarenlang verdiepen in de problematiek van de afvalovens. Eigenlijk zijn deze installaties een beetje de standaard voor Nederland. Er is nog 1 centrale in Nederland die een beetje op Hardingen reikt. Maar dan heb je het ook echt gehad. En deze centrales zijn toch een stuk schoner eigenlijk per ton verbrand afval dan Hardingen is. Ja, dat ligt er voornamelijk aan dat het reinigingssysteem beter is. Dus als je bijvoorbeeld kijkt naar de uitstoot van zoutzuur of van waterstoffluoride, allebei belangrijk in Hardingen. En je vergelijkt dat met deze centrale. Het zijn er eigenlijk 2, 1 oude en een nieuwe. Dat verschilt een beetje tussen die 2. Maar dan is het zo dat in Harlingen wordt per ton afval tussen de 8 en 30 maal meer uitgestoten aan zoutzuur dan bij deze. En als je het gaat berekenen voor waterstoffluoride is het tussen de 20 en 40 keer meer. En dat geeft al aan dat die reiniging gewoon een stuk minder is eigenlijk in Harlingen dan bij deze centrale. Bij die kleine installaties is het natuurlijk, die kosten die lopen naar verhouding meer op dan voor die hele grote installatie zou je kunnen zeggen. Hè. Dus per ton betaal je voor de reiniging bij zo'n grote installatie eigenlijk naar verhouding minder als je hetzelfde gebruikt als bij een kleine installatie. En dat maakt het wel makkelijker om die grote installaties van betere apparatuur te voorzien. Maar aan de andere kant is het natuurlijk ook zo dat de standaard eigenlijk in Nederland en ook bij installatie vergelijkbaar zijn eigenlijk met Harlingen. Laten we zeggen, in Delfzijl bijvoorbeeld heb je ook installaties staan. Die zijn toch ook weer een enorm stuk schoner dan Harlingen. Als hij er net was, die continue meting, dan hier dit nooit niet moeten komen. Dus dat heeft zijn nut al bewezen, dat er nou continu meten wordt. Maar Omren is zelf volstrekt net transparant en eerlijk in de berichtgeving over eventuele storingen en weet ik het al. Als er een storing is, dan wil je het weten. Dan wil je in de auto stappen en dan wil je naar familie die aan de andere kant van de wing weet. Dat maken wij weten, nou, wij zijn niet vlakbij die oven. Dus. Naar aanleiding van de heisa van de afgelopen maanden is er de afgelopen dagen, weken sprake geweest, en dat is ook weer in de aandeelhoudersvergadering aan de orde geweest, dat de REC zijn communicatie moet verbeteren. Meneer Van Nooy, hoe vaak is dat de afgelopen 6 jaar nou al niet gezegd, dat de REC zijn communicatie moet verbeteren? Storingen worden gemeld en daar worden weekrapporten ervan gemaakt. Als enige installatie in Nederland gebeurt dat. Als er meer informatiebehoefte is, dan doen wij dat ook. We willen open dagen organiseren. Het is voor ons ook niet het punt dat we het niet willen. Het is de vraag van waar zit de behoefte en hoe kunnen we op een adequate manier daarop inspelen. Op welke datum wisten jou dat er een storing was weer op 21 oktober? Ja, dat was 16, 17 december ergens in die buurt. We hebben het in het college ook nog eventjes nagegaan. Wanneer wisten we daar nou precies van? We hadden hier samen met de bewoners van het stadhuis hadden we een kerstlunch. En toen was het echt onderwerp van gesprek ook. Dus dat was de 17e geloof ik. Maar ik dacht dat ik de 16e al gehoord heb voor het eerst. Ja. Maar dat heeft dus een hele tijd geduurd. En is dat nou volgens protocol of net volgens protocol? Nee, dat is niet volgens protocol. Dat is typisch een houding van een bedrijf. Ik heb het in het verleden wel eens gekscherend autistisch genoemd. Maar van een bedrijf wat met zijn rug naar de maatschappij toestaat. Dat heeft niets te maken met verantwoord ondernemen. Ik bedoel, van een moderne ondernemer die staat met zijn gezicht naar de maatschappij. En die is open naar de maatschappij. En die neemt ook kritiek van de maatschappij in ontvangst. Wij zullen aandringen op het vertrek van de directie. Dat is het belangrijkste om het vertrouwen te winnen van de burgers. Dat is denk ik wat er nu te doen staat. Nou, ik denk als je terugkijkt, dan is het toch zo dat die mensen een afvaloven die de oven niet wilden, dat die eigenlijk gelijk hebben gehad. Hij was niet echt nodig geweest. Er zijn installaties die veel beter zijn dan deze, die het werk hadden kunnen overnemen, zou je kunnen zeggen. Voor zover dat nodig was. En er was een hoop ellende bespaard gebleven. Leidt ons af van de dingen waar het werkelijk om gaat in Harlingen en het schaadt ons imago. Het is weer zo van, hebben ze in Harlingen weer. Dat gelazen met die REC. Nou, het is wel weer wat met jullie. Hè? En voordat je het weet hebben we ook nog het nodige politieke gedonder wat er dan bij hoort. En dan wordt het al maar erger. En waar we dat aan te danken hebben is niet aan onszelf, maar aan dat ding wat daar staat.
En daarom moet hij goed functioneren. Hij moet nu goed gaan functioneren. Dat moet de uitkomst zijn. En we kunnen het niet meer accepteren dat er weer storingen zijn, waar weer mensen angstig van worden, waar meer mensen ongerust van worden. Waarom in godsnaam? Regel het gewoon. Zorg dat het ding werkt. Omring kondigt een tal aanpassings aan voor wat betreft de storing in oktober. Doe rekken de aanvuurtrechter verstoppen en de ventilator gaan stikken. Die wordt nou aanpast, zodat er altijd draaien blijft. Maar er weer ik sprake van een menselijke fout. Om de dioxine-uitstoot te neutraliseren, die het gevolg weer van het smeulende vuur, hier er actief koolstof bijvoegd worden moeten om die dioxine te filteren. Maar dat is op 1 oktober net bad. Een alarmeringssysteem moet dat nou voorkomen. Maar ik vind eigenlijk zelf wel dat dat hele pakket van maatregelen wat de heer Vollebroek op basis van zijn analyse maakt, dat klinkt mij heel erg degelijk en goed ook in de oren. Ik deel de analyse van meneer Vollebroek niet, waar hij zegt dat onze installatie niet state of the art is. Ik denk dat wij een zeer moderne installatie hebben die zeer weinig storingen vertoont en dat wij eigenlijk een hele goede installatie hebben. Waar wij naar op zoek willen is naar de verbeteringen, met name te onderzoeken om die opstartleiding overbodig te maken. Dat denk hier nooit delt zetten worden, maar ja, hij stiert er, en dat zei de wethouder ik. En ik ben ervan overtuigd dat het denk ik net voortgaat. Dan moet er een ingrijpende beslissingen nemen. En daar is op dit stuiten dat je niet in staat om een beslissing te nemen. Het krachtenspul is complex. De Friese gemeenten binnen aandeelhouders van de REC. De provincie is het bevoegd gezag. Ze stemden voor een motie om de squashtien te verhegen. In de gemeente van Haas werd een motie die het vertrek van de directie van Omring Eerskut onkans koudt. En het voorstel voor het verheegje van de squashtien helpt het Jerik net. Dat heeft ook met het verleden te maken. Er wordt ook dan gedacht van, nou, dan maak je het direct wel weer heel gemakkelijk. Dan verhoog je die pijp en dan zijn we van het probleem af. En dan kunnen ze gewoon zonder verdere problemen doorfunctioneren. Er is natuurlijk ook nog een omvangrijke groep die zegt van, het ding moet weg, hij moet dicht. Ik ben net geen oven, maar ik vind wel dat die zulke dingen moeten gewoon onberispelijk functioneren. En als het dan wat kosten moet, dan moet het maar wat kosten, maar het moet gewoon opgelost worden. Op het moment dat Vernooy niet toegeeft die lage schoorsteen deugt niet, dan is voor mij de discussie nog niet gaande of die schoorsteen omhoog moet. Het is gewoon heel duur nog om daar een langere pijp te zetten en die installatie zo te verbeteren dat je daar met droge ogen naar kunt kijken. Dus dan komt de vraag van, moeten we daar wel mee doorgaan? We gaan naar een situatie toe van een enorm overschot aan capaciteit op de Nederlandse afvalverbrandingsmarkt. En dan is toch eigenlijk de installatie in Harlingen is een van de eerste die ik eruit zou doen. Nou, in mijn mening, er moet een hele grote bulldozer komen. Dan is plat. Ja, voert me dat ding. Toen ik hier 4 jaar geleden kwam, was de stad tot op het bot verdeeld rond die REC. Konden mensen nauwelijks met elkaar praten, überhaupt niet over iets anders praten dan over die verrekte afvaloven en eigenlijk ook soms helemaal niet meer met elkaar praten. Het is de afgelopen jaren wel wat tot rust gekomen. Het heeft er altijd wat smeulend onder gelegen. En dan blijkt zo'n storing, die heeft ervoor gezorgd dat dat hele circus weer overeind komt.